Yo allemaal, leuk dat jullie kijken naar een nieuwe aflevering van Dierenpraat TV. Vandaag ga ik jullie uitleggen wat de 10 allersnelste dieren ter wereld zijn. En ben jij nou benieuwd wie dat zijn? Dan moet je blijven kijken. Op nummer 10 staat de Afrikaanse wilde hond. En die kan wel 71 km per uur rennen. Hij kan het niet zo lang volhouden, maar rond 60 km kan hij echt een tijdje rennen. Dus eigenlijk mist hij zijn prooi bijna nooit. Op nummer 9... de Europese, oftewel de bruine haas. Die kan 75 km per uur rennen. Dat is echt niet normaal. Hij is zo klein dat hij lijkt op een konijn. Maar hij heeft veel langere oren en langere poten. En daarmee kan hij super snel rennen. En hij kan ook nog eens een keer heel ver springen. Want hij kan wel 6 meter ver springen. Zie je nou twee van die hazen vechten, dan zijn het niet mannetjes. Maar dan is het een vrouwtje die niet wil paren met het mannetje. En op de achtste plek de hazenwindhond. Die gaat wel 76 km per uur. En dat is gewoon een hond die mensen hebben als huisdier. En die zijn dan ook speciaal gefokt om keihard te rennen. Je hebt zelfs wedstrijden met hazenwindhonden. Echt, die rennen sneller dan dat je met je scooter kan en je fiets. En op de 7e plek, de leeuw. En niet deze leeuw, die rennen zo hard. Maar de leeuw kan wel 80 km per uur rennen. En het zijn niet de mannetjes die zo hard rennen, die er wel het imposantste uitzien met alle manen en hoe groot ze zijn. Maar het zijn de kleinere vrouwtjesleeuwen, want zij doen al het jagenwerk, zij halen al het eten binnen. En die rennen wel 80 km per uur. Houden ze niet zo lang vol, maar 20 meter, dus dat is eigenlijk best wel kort. Maar iets minder snel houden ze een langere tijd vol en daarmee vangen ze de prooien voor de hele familie. En op de 6e plek staat de gnoe. 81 km per uur. En als jullie hebben opgelet, is dat 1 km sneller dan de leeuw. En dat is handig, want die leeuw die lust nog wel eens een gnoetje. Waar het nog meer handig is dat die gnoe, die rent ieder seizoen duizenden kilometers om in het goede gebied te komen. Ik weet niet, dat heb je misschien ook gezien in The Lion King. Die rennen super grote afstanden. En daarom kunnen ze met die hoge snelheid dat best snel doen. Want die hoge snelheid die kunnen ze heel lang volhouden. En op de 5e plaats staat de gaffelbok. En met 95 km per uur laat hij de meeste roofdieren in een hele grote stofwolk achter. Om zo snel te rennen heeft hij hele puntige hoefjes met schokabsorberende kussentjes eronder. En extra grote organen zodat hij veel zuurstof heeft om hard te rennen. Komt tegenwoordig voor in Canada en delen van Mexico. En ja, daar rent hij daar een beetje 95 km per uur de leeuwen eruit. En op de 4e plaats staat de bulvleermuis. Dit is gelijk de allerkleinste uit onze hele lijst. En eigenlijk is de bulvleermuis een familie van wel 100 soorten vleermuizen. En met name de guanovleermuis, die kan snel vliegen. Die haalt wel snelheden van 96 km per uur. En dat is even hard als dat je met je auto op snelweg gaat. En dat doet hij door heel slim gebruik te maken van zijn vleugeltjes en de wind. En dan komen we nu bij de top 3. En op de 3e plaats, bronzen medaille, is het jachtluipaard, oftewel de cheetah. En de cheetah kan snelheden van 105 km per uur bereiken. En dit is dan ook wel het snelste landdier ter wereld. En 100 km per uur kan hij in 3 seconden opzitten. Hij kan het nog best wel lang volhouden. Hij kan iets van een minuut of zo lang rennen. En je moet wel van hele goede huizen komen. Wil je jachtluipaard af kunnen schudden als antiloop of zo. Want hij is ook nog eens een keer heel behendig. Dus pas maar op. En op de 2e plaats staat een hele bijzondere. Dit is namelijk een vis. En ik weet niet of jullie het kunnen raden, maar het is de zeilvis. En die kan snelheden van wel 110 km per uur onder water bereiken. Het is een vis en hij is echt, het is niet de goudvis. Het is een vis, kan 3,5 meter lang worden. En hij heet de zeilvis omdat hij een mega groot zeil achter op zijn rug heeft. Daarmee kan hij super snel door het water heen. En dan kan hij 110 km per uur. Dat is toch niet normaal? En op de 1e plek, trommelroffel. Een dier wat we hier gewoon in Nederland kunnen vinden, het is de slechtvalk. Dit is naast een van de allergrootste valken, ook nog eens een keer de snelste valk, snelste dier op aarde. Hij haalt snelheden van 350 km per uur. En dat is even snel als een Ferrari op topsnelheid op de Duitse autobaan. Jongens, dat is niet normaal. Hij vliegt niet altijd zo snel, hij gaat alleen zo snel als hij een muisje in zijn vizier heeft en hij duikt naar beneden. Dan is het eigenlijk doegmuis en lekker hapje voor de slechtvalk. Dit is het snelste dier ter wereld. Oké, dames en heren, dat was de top 10 snelste dieren ter wereld. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Als jullie het nou leuk vonden, vergeet dan niet een duimpje omhoog te doen. En hier beneden te abonneren. En dan zie ik jullie gewoon weer volgende week. Later!